Dan hebben we 3, 1, 6. En dat zijn uiteindelijk de dingetjes die moeten worden omgehaald. Om dit... Om... Oh. Ik heb geen intro voor deze video. Tenminste, ik wil geen intro doen. Laten we gewoon beginnen met spelletjes, oké? Okay? Hallo game meneer slash Don. Leuk dat je deze map speelt. Deze map is gemaakt door Siem de Reuver slash kaassateetje. Of satje. Er zijn een paar regels. Kijk op de andere muur. Je speelt in normal. Je mag vliegen als het echt moet. Zoek de 16 diamanten en bewaar ze goed voor het eind. Creative. Daarin mag je spelen. Oké, okay, alles staat goed. Alleen nu de vraag. Hoe kom ik deze... Hoe kom ik die deur? Hoe kom ik door de deur? Oh, kijk. Een zwaard en een button. En dan rachen we die op de muur. Zo. Wat brengt het paadje hier? Nog een knop. Hallo. Oh, kijk. Een parcoursje. Kijk. Kunnen we dingetjes afsnijden? Dat kunnen wij zeker. Oeh, er zit hier iets. Een diamant. Oké, okay, we hebben nu 1 van de 16. Nog 15 te gaan. Totdat we uiteindelijk de hoofdprijs kunnen pakken. Maar volgens mij heb ik echt nog nooit... Tenminste, misschien vast wel 1 keer of zo. Maar de daadwerkelijke eindscore behaald. De beste score ooit behaalbaar in een map. Ik heb altijd echt zo'n matige score behaald. Van, ja, je doet het wel oké. Okay. Hier wederom, of hier, 3 diamanten. Met in totaal dus 4. Oké, okay. Beantwoord de vraag goed, anders ga je naar het begin. Hoe heet de gamer van Game Meneer? Don of Stinkende Harry? Ja, daar gaan we niet moeilijk over doen. Er is geen Stinkende Harry in dit spel. Er is geen Stinkende Harry van toepassing. Dus we hebben hier. Probeer alle lampen te schieten. Oké, okay, we hebben hier een boog. 2 diamanten, maar geen pijlen. Vanaf hier mag je schieten. 2 diamanten. Wederom geen pijlen. Dit zijn alle lampjes. Dus ik denk dat... Ja, dit is een hele normale boog. Dus ik spawn gewoon een nieuwe boog in voordat deze stuk gaat. En ik spawn even een setje arrows in. Want die had ik niet gekregen. Dus die... Die... Oké, die werkte niet. Hopsa, dat zijn zo'n beetje... Oh, bijna alle lampies. En dan deze ook nog, maar die is van steen. Dus die wil niet bewegen. Dit was wel gewoon goed. Of moest er nog iets getriggerd worden? Ik zie niks wat getriggerd moet worden. Dus mooi. Die doen we daar weer. En dan gaan we nu verder parcouren. Wel met daglicht erbij. Dat is even een stuk mooier, hè. Hoppakee. Stukje afsnijden. Sprongetje. Diamantje. We zitten al op 10. Dus we hoeven er nog maar 6 te gaan. Totdat we uiteindelijk de hoofdprijs hebben. Oké. Okay. Dat was deze toren. Eens even kijken. Wat hebben we hier? Oeh, watervalletje naar beneden. Oké. Okay. Dus je laat me dat hele godganse eind omhoog springen. Om vervolgens weer lekker naar beneden te vallen. Nou, niet helemaal lekker. Maar we moeten het wel kindvriendelijk houden. Dus jodio mensen. Wat hebben we hier? Goed gedaan. Je hebt nu de map uitgespeeld. Hoeveel diamanten heb je? Hier, er zit er hier nog één. Verrassing. Thanks voor het spelen van deze map. What? Really? Zit er hier ergens nog één? Wedden dat dit gaat exploderen of iets? Is er hier nog één? Ergens? Nee? Oh. Game. Game done. Oké, okay, cool, cool, cool. Leuk gedaan. Maar mijn score is 10. Dus hier, 6 tot en met 12 is goed. Nou ja, dan heb ik dus weer gewoon een matige score. Ik kon de andere diamantjes niet vinden. Blijkbaar heb ik er dan een zoot over het hoofd gezien. Maar dat maakt niet echt uit. Bedankt voor het opsturen van je map. Het zat leuk in elkaar. Heel simpel concept. Haal diamanten. Versla de challenges. En kom uiteindelijk tot het einde met een score. Leuk gedaan. Voor mij krijg je een 7,5. De volgende map. Hallo Don. Dit is een parcours map. Succes. Speel in game mode 0. Behalve Don. Nou, ik begin ook al op game mode 0. Geen blokken breken. Plaatsen. Slash slopen. Even. Begin is daar. Sorry voor spawn points en zo. Ligt aan Minecraft. Kleine map. Day and night. En daar zijn knoppies. Ja, nou zou ik het... Oh, wat is dit? Wat is dit nou weer voor gangetje? Ik dacht al, dat gangetje... Want hier staat het begin, dus we moeten dit gewoon doen, toch? Hopsa. Eens even kijken. Level 1 is mineshaft. En zelf zet ik de spawn points wel in. Oké. Okay. Hopsa. Dat is 1. Dat is 2. En dat is 3. Die is compleet. Level 2 is ijsdolof. En hier zet ik dan tevens ook weer mijn spawn point neer. Goed gedaan, want je hebt met van die toortjes gewerkt op ijs. Er is zeg maar een manier om dat voor elkaar te krijgen dat het dan smelt.
Dat was niet helemaal de bedoeling. Want anders heb je hier één grote waterbende. En je hebt het zodanig voor elkaar gekregen dat het niet zo is. Dus chapeau. Oh, kijk, wat is dit? Ik hoorde een deur openen en dat klonk een beetje hier links. Even kijken of ik goed zit. Ja hoor, ik zit goed. Oeh, dit zijn krappe jumpies hoor. Hupsa. En hupsa. Oh, daar gaat mijn leven. En ik had de spawn point niet gezet. Oh. Zo, spawn point is gezet. Die. Ach, top. Top gozer. Ik ben de top gozer. Kom op. Hey, de laatste is behaald. We hebben een boom met infinity en arrows. De kwade Steve is hier. Schiet hem dood met de boog. Schiet op de buttons en win. Oké. 1. 2. Ja, GameMeneer, je hebt het uitgespeeld. Ik hoop dat je het leuk vond. Shoutout naar GameMeneer. En dan kreeg ik TNT en Flint en Steel. Jammer, jongen. Ik had helemaal niet de intentie om deze map te slopen. Dus hartstikke bedankt voor het geven van de Flint en Steel en de TNT'tjes. Maar ze zullen niet worden benut. Daarentegen ook bedankt voor het opsturen van je map. Hij was aan de korte kant. Dat zei hij ook aan het begin van de map. Is niet erg. Maar dat is enigszins wel van invloed op het cijfertje. Simpele map, werkte prima. Voor mij krijg jij een 6. Door naar de volgende map. De derde map. We hebben hier Hoidon, dit is mijn map. Ik hoop dat je het leuk vindt. Ik heb er veel tijd in gestoken. Speel in game mode 0. Geen blokken breken, plezier hebben, heffen. Dit is mijn jump map met checkpoints. Speel in 1.8. Wee. Dit zijn de mapmakers, dat ben ik. Food, dank u, dat zal ik wel nodig hebben. En dan hebben we hier twee doorgangen. Oké, game mode has been updated to survival. Dat is een gras, ja, hallo, mag ik niet zeggen, kindvriendelijk. Yo mensen. Leuk dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe, kindvriendelijke rakker video. Ja, leuk. Ik weet niet, ik choke hem dan. Als ik geforceerd kindvriendelijk moet zijn, dan weet ik op een gegeven moment niks meer te zeggen. Misschien is dat heel slecht. Misschien is dat geinig. Misschien moet ik niet vallen van de laddertjes af. Oh, mijn gossie. Oké, deze ladderjump is lastig. En het lukt me ook maar niet. Elke ladderjump lukt me. Omdat het gewoon een patroontje volgen is. Dat is dus prima. En dan komen we bij deze. En deze is over het algemeen gewoon lastig. Want het moet met zo'n speciaal bochie die ik elke keer als ik hem weer tegenkom, moet ik hem weer opnieuw oefenen. Want blijkbaar lukt me dat niet op dat grond te onthouden hoe dat moet. Oh. Oké, het is zo. En dan draai je erbij. Maar hou op. Hé, ik heb hem. Oké, do times at night. Nee, we doen gewoon lekker slash spawn point. Vele malen makkelijker. Dan gaan we hier weer in game mode 0. Ook al, nou, ik bedoel, ik vlieg boven de grond. Dus ik kan net zo goed eigenlijk weer in game mode 1. Dat is wel wat lekkerder. Maar dan durf ik ook zulke soort risico's te nemen. Dat ik gewoon in één keer doorspring. Terwijl dat misschien helemaal niet zo handig was geweest. Times at night. Nee, we doen gewoon lekker spawn point. Doek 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 doek. Woep. Doe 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 doe. Doe spawn point. Doe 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 doe. Woep. Ik ging daarbij. Ja, ik ging er toch net even iets meer te veel terug, hè. Had gewoon even shift in moeten drukken. Ja. En dat deed hij niet, hè. Hoppakee. Dat zijn 4 jumps. 4 jumps zijn niet mijn favoriet. Echt, als dit me nog 5 keer niet lukt, dan skip ik hem. Dat is 1. Poging 2. Oké, die lukt. Oké, dat was 2. Dit zijn 4 jumps in het algemeen. Dus hup, poging 3. En hup. Oké, die hebben we gehad. Zo, in 1 keer door. Kijk, dit is een lekker patroontje. Hupsakee. Dit doet me een beetje denken aan zo'n ritmespelletje die je op je telefoon kan spelen. Ik weet even niet meer hoe die heet. Maar dan heb je, zeg maar, als je de vaart wilt behouden, dan, of tenminste, je moet sowieso de vaart behouden, want anders ben je af. En dan moet je, zeg maar, kleine sprong, grote sprong, sprong met hulp, et cetera. Maar kom op, anders plak ik er eentje bij, hoor. Dan doe ik gewoon zo en hoppakee, dan is die makkelijk te halen. Ja, dat dacht ik al. Dat dacht ik al, hè. En dan weer spawn point. Die gooien we weg. Blaas maar op. The end. Zullen we dat eens even niet doen? Het was letterlijk straightforward.
We gingen alleen maar recht vooruit, dus straightforward. Maar het was daarentegen wel gewoon te doen. Dit was hoogstwaarschijnlijk de juiste hoogte om te sterven. Eens even kijken. Nee, net niet. Dus eigenlijk had het dan een blokje hoger gemoeten. Zodat als je dan valt, dat je dan in één keer af bent en dat je dus met spawnpoint uiteindelijk hier weer terechtkomt. Dus je had waarschijnlijk echt alleen dit hoeven doen. Want al sta ik hier, dus even om te testen. Woep! Dan ben ik wel af. Alleen is mijn keep inventory stond niet aan. Dus mijn vleesjes liggen hier nog ergens. En volgens mij wilde je hier oorspronkelijk ook een TNT run doen of zoiets. Want je hebt hier van dat gravel. En steentjes. En dan hier een kratertje. Dus ja. Maar wel leuk gedaan. Bedankt voor het opsturen van je map. Heel simpel. Straightforward. Voor mij krijg jij een 6,5. Welkom Don. Regels. Speel op Peaceful. Je mag vliegen. Je mag alleen skippen als het echt niet lukt. Speel in Game Mode 1 en succes. Oké. Ja, alles staat wat dat betreft goed. Ik moet hierop staan om te beginnen. Oh jemig, waar ben ik? Jump map, oké. Kijk, maar dit ziet er schoon uit, hè. Dit doet me echt denken aan, ja, aan Portal. Dat had je ook van die hele schone leveltjes. En dan moest je dan doorheen zien te komen. En dat was gewoon wat dat betreft hartstikke leuk om te doen. Ook gewoon omdat het design heel erg lekker was voor de oogballen. Dus mocht je Portal nog nooit hebben gespeeld en je wilt een uitdagende first-person puzzle game... zou ik die doen, want het heeft ook een ingrijpend verhaal. Loopt erin. Oké. Dat gaat niet goed, hè. Dat gaat niet goed. Zo, heeft een ingrijpend verhaal. Portal 2 gaat het op verder. Dus het is gewoon een hartstikke toffe game. Helaas zal Portal 3 nooit naar ons bestaan komen. Maar daar kunnen we op zich wel mee leven, want we hebben genoeg lol gehad aan 1 en 2. Goed gedaan, dankjewel. Wat is hier de bedoeling? Dit is een klein doolhofje. Ik zie daar een knopje, maar ik zie hier ook een knoppie. Dus we moeten maar even kijken welke knop de juiste knop is. Deze niet in ieder geval. Wat? Deze was het ook niet? Dan moet het die in de hoek wel zijn. Give it. Yes! Oké. Wij hebben... Even kijken. A is 1, B is 2, C is 3 enzovoort. Dus uiteindelijk is... D is 4, E is 5, et cetera. Dat bedoelt hij hiermee. Oké, ik heb even op mijn schermpje... Hier heb ik alle letters op een rij staan. Dan is het makkelijker tellen, want dan kan ik er sneller doorheen. Dan moet ik ook nog mijn rekenmachine erbij houden, omdat het ook rekensommetjes bevat. Oké, ik zit goed. We gaan het linkerbordje gaan wij uitrekenen. Dus C keer G. C is 3 en G is... 7, dus 4 keer 7. Dat is 28. Dan hebben we hier C gedeeld door H. Want de plus die komt later keer en gedeeld door. Die hebben voorrang op de plus. Dus dan hebben we C gedeeld door H. 3 gedeeld door 8. Kijk, wacht, dus 28. Wat? Dat zou betekenen 28 plus 0,375. Ja, maar dat is geen getal. Oké, wacht, laat ik even een sign pakken en dit was mijn uitkomst. Echt, de vorige Minecraft map van de kijker kreeg ik ook al fucking wiskunde sommen. En daar zat ik ook al mee te hannen, omdat ik die troep al zo'n lange tijd niet meer heb gehad. De enige reden waarom ik nu nog wiskunde toepas is om mijn eigen administratie bij te houden en percentages. Dan krijg ik niet met keer plus komma gedeeld door. Oké, dus we hebben I gedeeld door E keer B gedeeld door J. Dus dit moet gewoon van links naar rechts. Yeah. Oké, I is 25. Gedeeld door E is 5. Oké, en dan keer B is 2. Gedeeld door J is gedeeld door 10. En dat is uiteindelijk 1. Oké, dus dit is 1. Want J was 10, dus ja. Oké, dus dat is 1. En we, oké, top. Misschien dat we uiteindelijk op een getal komen die we dan hier moeten invullen, zodat we... Oh, hier stond hoogstwaarschijnlijk een blok. Oké, laten we dat blok weer eventjes terugplaatsen. Want anders konden we zo in één keer verder. Nou, doet er niet toe. We hebben hier Z keer B min B gedeeld door J keer D plus A. Z is in ieder geval 26 keer 2, want dat is B. Dan hebben we eigenlijk B gedeeld door J keer D.
Oké, zal ik het gewoon op de manier doen zoals het hier staat? Want al zou ik het op mijn manier doen, dan zou het voor geen meter kloppen. Dus ik ga gewoon van links naar rechts werken, alsof er niks aan de hand is. Oké, dus 26 keer 2 min 2 gedeeld door j was 10. Keer d is 4. Plus a is 1. Deze wordt dan 6. Gedeeld door 8 is 3. Dan hebben we 3, 1, 6. En dat zijn uiteindelijk de dingetjes die moeten worden omgehaald. Om rekensommen. Deze kant op. Gewoon springen als je erop staat. Oké. Woep. Dat ging goed. En 1 seconde. Jump, boost, spring. Oké. En dan hier weer spring. Woe. Gaan we alle kanten op, hoor. Deze gooi ik even weg en die gooi ik weg. En daardoor had ik mijn sprong niet behaald. Zo. Niet springen, gewoon rennen. Oké. Hoppa. En sprong, sprong. Kleine sprong, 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 sprong. En dan weer springen. Er wordt veel gesprongen. Oh, wow, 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 wow. Bedankt voor het spelen. Klik om nog een keer te spelen. Nee, dank u, want dan moet ik al die rekensommen weer opnieuw doen. Nou, hij was wel leuk, hoor. Alleen, ik heb het gevoel alsof mijn wiskunde gewoon niet op één lijn ligt met jullie wiskunde. Dus, ja, dat is klote. Maar daarentegen moeten we weer een einde breien aan deze kindvriendelijke Minecraft Bob voor de Kwaikaf. Bedankt voor het kijken. Vond je het een leuke video? Mag je dat abonneren met een duimpje omhoog? Wil je toevallig nog meer video's zien? Kan dat hier. Of koop mijn strandhanddoek op www.gamenee.nl. Tot ziens.